Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja jongens, ik zet de tijd aan, hè. Zet het Een keertje. Een keertje, maar steeds keertje. Dan gewoon voor Michel Marvin. Boegon voor het vandaag even hebben. Ik mag wel even introduceren, hè. Ja, zeker, zeker. Het is dus een vriend Jeffrey van Wat is Loos. Oei. Marvin Brandlos. Ja, wat is los? Wat is los, ja. Ik ben benieuwd. Ik zie sowieso ook een wit keertje liggen. Dus ik vraag me sowieso af wat los is vandaag. Ja, elke aflevering ligt hij een keertje. Die draaien voor op een gegeven moment om. En er stonden dan stellingen of vragen of dingen wat ze willen weten. Maar niemand aan deze tafel weet het. Dus dat hebben ze op kantoor hebben ze dat gemaakt. En ik verwacht zoet dat dingen zien voor ons een beetje... Het brandt. Voor de gek te houden. Dus dat wordt superleuk. Ja, van Wat is Los? Die best al een beetje aan het ontwijken, maar vertel eens. Nee, ja, wat is los? Voor de lui die niet weten. Ja, dat is... Leuk die hem niet kennen. Ja. Ja, Jeffrey de Vries, denk ik, toch? Ja, dat weet ik wel zeker eigenlijk. Ja. En is overal als eerste bij, geloof ik, toch? Wie kent dat? Heb je daar nu zo van nagedacht? Ik denk daar wel eens van, wie zit hem zijn concept in elkaar? Ik denk dat lui hem berichten schikken en dat hem daarop afvlucht voor als eerste het item online te kunnen zetten. Ja. En Wie dan niet Als het vergelijkt met een RTV Maastricht, ik vind dat vergelijk maar zijn best maken tussen Wat is Loos en RTV Maastricht. de snelheid boer om De snelheid hoe gaat online komt is bij hem in een split second en bij RTV Maastricht diks 2-3 dag later. Ja, het is zo. Ja, Toch Stefan en zijn. Toevallig net met Stefan even gehad. We hadden het afgelopen weekend zo met een neuts item wat... we hebben er wel eens Ja. met Stefan Druiven, maar het is natuurlijk ook een verschil van journalistiek drijven. Hè. Bij hem is het een beetje entertainment / gewoon het laatste nuits, terwijl tot nog niks bekend is, toch proberen het nuits te geven. En bij RTV is het meestal geverifieerd. Brononderzoeken, hoor en Dat is wederhoor. Maar wat vindt ze zelf ervan als ze die filmpjes voorbij zien komen? Poeh, ja, je moet wel altijd lachen met hem zijn presentatie natuurlijk. Jeffrey, zijn versprekingen. Toevallig let's, wij hadden die twee hoe erbij geweest is, dat filmpje. Dat het enthousiast was. Of wat dat niet? Nee, daar waren net Mac geweest. En dan had dat Peter Gillis geïnterviewd. Oh ja. Ja. En dat is gans ontleed. Escaleer. Bij Roddelpraat, ja. Bij Roddelpraat, ja. En ja, dat vind ik dan geweldig om dat te zien, ja. Zeg maar gewoon van begin tot eind wordt dat gewoon geknipt. En er wordt 100 keer teruggekeken, die versprekingen van wat er merkt. Ja, dat vind ik wel grappig. Ja. Ja, want het is natuurlijk wel bizar wie groeit dat is. Hè? 45.000 likes op zijn Facebook. Al 4 jaar. Al bestel al 4 jaar. Ik vind het knap. Ik heb altijd gezegd, het is altijd knap wat dat deed. Wat ze ervan vindt, dat mag iedereen zelf weten. Maar wie zet hem zijn verdienmodel in elkaar? Want op een gegeven moment, cameraman, tweede verslaggever. Veel, je neemt. Ja, wie zet zich dat in elkaar? Ja. Verdienmodel, ja, ik zou het niet durven zeggen. Want ik weet dat het sponsors natuurlijk. Tegenwoordig gaat het natuurlijk wel steeds makkelijker als ik dan is van met mijn telefoon qua film en zo. Maar voor de lui die Marvin... Ze kunt hem volgen op Instagram. Voor de lui die Marvin volgen, de wet zijn niet tot zijn volgers, want de zus niet gaat varen. Nee. Dat is altijd achterhaald. Maar wat ik wil zeggen is, tegenwoordig kan iedereen met zijn telefoon snel filmpjes maken. En ik zie dat er bij Wat is Loos gewoon groot gebruik van gemaakt wordt. Ja, want dan kun je met een iPhone binnengelopen. Hè? Ja, precies. Dus dat, laten we eerlijk zien, de kwaliteit, wat we allemaal kijken op Facebook, Instagram. Ja, ik denk dat ze niet een hogere kwaliteit hoeft in te zetten. Ik weet natuurlijk niet hoe dat wij achteraf makkelijker of beter of anders is. Ik ken het. Ja, dan moest ik Kino Media voor het beste voor met praten. Maar voor dat om de vraag feit, terug te leggen natuurlijk. Dat had ik niet gehoopt. Nee, maar voor dat feit denk ik dat ze qua social media, als je kijkt naar de online dinger, ja, nou met een iPhone 15 met 4K filmen, ja, dat kent tegenwoordig allemaal. En Facebook en al die dingen, die comprimeren toch. Dus ja, wie zou ze dan, denk ik, met hele dure apparatuur dat willen brengen. Maar het is een ander iets, hè. Kijk, als het dus over verdienmodel, hè. Kijk, als ik kijk naar die wil een product afleveren bij klanten die gaat willen hebben voor het leven. Ik vraag me altijd af wat ze willen zien, zeg maar. Willen ze journalist zien?
Of willen ze entertainer zien, of willen ze zanger zien, of willen ze DJ, of is het gewoon... Wie Ja, bijvoorbeeld... maar dat is natuurlijk, hebben ze zeker als een verdienmodel. En daardoor heeft hij natuurlijk pleetjes opgenomen. Al wordt je vraag voor optredens. Ja. Wat er zelf heel slim deed, is er natuurlijk zijn ganse netwerk achterin zetten. En dan gaat zo'n pleetje gaat natuurlijk heel snel viral. Ja, zeker. Maar ik vergelijk het een beetje met bijvoorbeeld een Enzo Knol. Hè? Mhm. Dat is ook gewoon een entertainer en een soort acteur die ze van Kitsen die allerlei man. dingen in kunnen vliegen. Maar we gaan vergeet, ja. En als ze mij vraagt, ja, wat vindt ze van de video's? Ja, ik ben niet per se of een wild zo'n video's maken, want het slaat werkelijk nergens Nou, op. dat wat deed volgens mij online ook voor Hart van Nederland. Dexter beeld aanleveren. Jeffrey. Ja, Suze Dexter onder een beeldjes. Oké. Wat is los? Bron. Ja, als Dus, ze beelden zien, dan is dat natuurlijk perfect voor ja. me. Hoeven ze niet in de camera. en dan heb je natuurlijk al snel een verdienmodel te pakken. Ja. Ja. Jongens, ik denk dat het tijd is voor die dilemma's of voor de keertjes. Alain op handbranden. kantoor heeft de ganse middag Alleen dat geschreven. gewoon, zeg maar. Een handbranden. Oh, Is dan eens vragen of gewoon voor hem... Nee, dat zo'n keer. Dat is gek, kijk, hè. Maar het kosten, hè. Ja. Ja. Dat is niet te geloven. volgende keer heb ik een logo erop. Oh. Kijk, hier is zo lachen. Je hebt het gewoon al gelezen. Ja, ik ga dat dilemma gewoon nog wel aan Kenneth stellen. Oei. Liever een week op vakantie met Jeffrey of een week stage lopen bij Jeffrey? Oh, dat is wel een gooie. Ik weet wel in ieder geval wat ze te eten krijgt. Als die goor. dat is een gooie. Liever een... Dan ga ik stage lopen. Ik denk dat het echt laag is. Klaar? Nou, voor het feit dat stagedag 8 uur door en een vakantiedag 24 uur. Dat is alweer gaat ingehaald. Nee, maar oprecht, ik ben wel eens benieuwd wie dat toch gaat. Snap En ik ga dat niet afgeven op de kwaliteit van video's of wat ik daarvan vind. Maar ik vind het oprecht interessant wie dat heeft opgebouwd. En ik, los ervan wat ze ervan vinden, ik vind het knap tot dat allemaal heet. Maar ik ben ook zeer benieuwd wie dat allemaal in elkaar steekt. Maar die zegt wel 8 uur. Maar toch heb ik het idee dat er toch 24 uur aan staat. Oprecht. Nee, Als precies. een journalist- Ja, normaal, volgens mij heet dat Als als er veer en ergens links. gaat gebeurd. Nee, maar als er ergens gaat gebeuren of zo, dan is eerder ook. En je suis alleen of weet dan ook. Maar er zijn altijd wel dingen die gebeuren. En op meerdere plekken tegelijk. Ja, we kunnen hem eens Dus bellen. dat is vragen wel, wie dat dat is werkt. wel, ik vind het wel knap op zich. Zal we hem even bellen? Ja, ik Ja, ken bel hem. hem, Ja. Ja, mag er licht uit. Gaat over. Dit is de voicemail van Wat is Loos in Maastricht. Op dit moment zijn we helaas niet. Ik denk Op dit dat er moment zijn we vrij is. gesloten. Ik denk dat er vrij is. Toen was Ik zal het gesloten, eens ja. proberen. Ja, dat is het. Ja, probeer Kijk, het. medio belt. Nee, ik ga niet oppakken. En Marvin. Hey Marvin. Ik ga kijken of dat lukt. Wat is los? Ik denk dat je het al belt tot op paniek krijgt. Tot er wet. Of is het in opnames? Dan wordt er afgeduid. Marvin. Hey, met Marvin. Storig. Nee jongens, zeker dat. Nou, het is zo, we zitten in een podcast op te nemen. Ja. En daar gaat het over, wat is los? Ja. En zo dachten we eigenlijk, Kenneth, Michel en ik, van we gewoon Jeffrey zelf even bellen. Heb ze er even tijd voor, zin in? Minuutje. Ik moet nu het interview, dus ik wil nu... Ja, interview is een goed woord, maar het ging er eigenlijk over. We hadden het erover, zeg maar, wat is los is overal. Maar wie deed zich dat? Wie dat geer dat? Dat geer eigenlijk op heel veel plaatsen tegelijk, maar ook op verschillende tijden kunt zien. Dat vroeg te veel eens af, dus ja, dan kunnen we beter de bron meteen bellen. Ja, we kregen dat door via het P2000 systeem, hè. Van zo'n pager. Je kunt ze dus gewoon... Of wil je misschien zelf zo'n pager hebben, dat je zelf onderweg kunt gewoon. Nee, absoluut niet. Nee. Dat kan ik wel, kijk. Ja. We hebben zo'n pager, hè. Dan werken we met. En ook leuk wat de stippen, hè. Zoals nu ook, bijvoorbeeld Heinheugen. Er is een niet begrepen persoon. Dat het nu tegenwoordig een verwaarde persoon is nu een niet begrepen persoon. Oké. Ja, en er stond een stuk of 7, 8 politieauto's de brandweer erbij. En wat waarschijnlijk ook de gaskraan is opengedraaid. Dus Zit de beste gast nu daar? ik ben nu te gast. Ja, dat is een beetje het niveau ook van onze podcast. Dus leuk dat ze daar met. Ja, dat weet ik ook. Ja, En wieveel lui hebt zich momenteel bij Wat is Los staan in dienst? Of wie gaat dat?
Ik heb er 3 in Deens en ik heb ongeveer nog een stuk of 9 vrijwilligers. Dus we zien ongeveer bij een maand of 12. Ja, maar hoeveel uur per dag ben je bezig met Wat is Los? 24/7. 24/7. En de sliepsnoets? Ja, af en toe wel, ja. Af en toe even? Ja, maar ik heb... Kieven zitten wel verspreid. Ik heb een jong die zit aan de kanten van Oost, ik zit aan de kanten van West. En er is één wat er tussenin zit. Dus we kunnen wel altijd snel ter plaatse zien ergens bij als er gaat is. Oké, en ik hoorde van Michael dat ze ook wel eens bij Hart van Nederland opduikt. Ja, onze beelden, zeg maar bij 1 en 2 meldingen bij ernstige incidenten worden onze beelden inderdaad ook gekocht door de landelijke zenders. Oké. Maar ja, zo werken we. Dat is ook een groot deel van ons inkomen. Ah, kijk aan. Ja, en daar hadden we het dus inderdaad over het verdienmodel van Wat is Los. Dat vroegen we ons gewoon af. Dus zodoende dat we dachten we gewoon Jeffrey zelf even bellen. Ja, het verdienmodel is dus het verkopen van beelden met 112 meldingen. En adverteerders, sponsoren en verjaardagen. Ja. Ja, als ze nog een keer een box nodig hebben, dan werd ze moesten maar zien, hè? Ja. Nee, goed. Ik ga nog, in ieder geval bedanken voor de bijdrage van dit... Ja, maar het is een keer leuk. Als je me eens een keer uitnodigt, dan kom je eens een keer met de camera met. Dan brengen we uw podcast in zo'n beeld. Ja, oké. Dat gaan we doen. Dat gewoon voor zeker even noteren, want het is altijd leuk. Dat is wel leuk wat cadeautje. Ja. Beetje, dan maken we nog het leukste van. Maken we een leuke aflevering ervan. Camera erbij, hoppakee. En dan maken we... Ik denk dat wel leuk is. Dat gaan we doen. Ja, ze hebben het meteen opgeschreven. Dan gewoon het bedanken en dan succes in Heugem dan. Is goed, jong. Bedanken. Hoi, Jeff. Hoi. Ja, dan weten we dat meteen, hè? We hadden het toch redelijk gehoord, hè? Ja. Sponsoren. Beelden verkopen. Ja, en inderdaad, beelden verkopen. En die verjaardagen waren natuurlijk aan het vergeten. Met die box naar binnen rennen zitten. Ja, jongens, we hebben nog 3 minuten. Dus de tweede stelling, of dilemma, of wat is het? Wat is Los nog beter maken? Een andere presentator. Ja, dat is vooral. Nou, ik denk vooral de kwaliteit van audio sowieso. De audio, ja. Ja, soms ik met wel tot er inderdaad met, een tientje terug waar het nu microfoontjes zat. Ja, maar ik weet niet altijd of het aan de microfoons leek, of dat het misschien ook achteraf montage, of maar ook natuurlijk, lui weten niet hoe ze die dingen moeten gebruiken. De wind. Overstuur soms. Ja, dat oversturen, dat is vooral boek zelfs dan wel jeuk van krijgt. Maar dat is niet alleen maar daar, dat is over het algemeen. Ik denk echt als er ene zit, Jeffrey kent natuurlijk niet alles, maar dat deed al wel, hè. Ja. Dat is super knap, maar die kent niet alles. Ken je nog een van die dat in het verleden had? Wie? Die had toch meer uit hand niet gegeven? Ja, want ik kan me dan lui die het beter zien komen in beeld. Ja, maar dat is oprecht zo. En ik denk dat als er ene zit wat gewoon zeg maar het adverteren en het zakelijke deed, en ene zit die gewoon fatsoenlijke filmen en editen en inderdaad een beetje technisch gaat dat een eigen dingen hebben. En hem lekker als presentator, als gezicht ervan. Ik denk dat dan... maar van de andere kant, misschien als ze dan met begonnen waren, hadden ze nog geen 10.000 likes gehaald. Want dat is natuurlijk ook een charme. Maar dat de allemaal... timing van het begin was natuurlijk wel perfect. Ja. Wel perfect. Zoals in het begin van de coronatijd, de angel side van de MVV, wat de stad ging beveiligen tegen, ik weet even niet wat het was. Ja. Waar het niet gaat met Zwarte Piet, je weet het niet meer. Ja, zo gaat het wel. Ja, zo gaat het. En dat was natuurlijk qua timing, dat ging toen live. Ja, wat er meer dan maar en dat 30.000 euro keken. Ja. Maar dat live gewoon, dat is ook wel een ding. Kan ski ook met de vaste laven en zo. Dat live gewoon bij alles. Hè? Bij de confetti cortège, bij het inholen daar, bij het... Op zoveel, kijk, dat ken, met alle respect, maar dat ken RTW Maastricht of LN of zo, die of die doen dat niet, of die kennen dat niet meer, of die gewoon... Maar op een gegeven moment die zien rond, dat is puur praktisch. En op een gegeven moment, als er dan is, dan denkt iedereen van, ik wil lekker naar huis gaan eten en lekker boyzen. Ja, dat zeker, maar ook, kijk wat ik zeg, die live events, er zijn natuurlijk genoeg lui die bewust toezitten, of bewust. En Facebook de hele dag open hebben. Ja, en wat inderdaad misschien niet door kennen zien, waar je wel goed op inspeelt, dat was Facebook natuurlijk wel een goed, ideaal live ding voor je. Ja, precies. Zou je dat leuk vinden om zo'n P2000 kanaal in de gaten te houden? Ik heb een tijdje in zo'n app gezeten met alarmeringen. Ja. En daar ben ik ook bij Hugo Hoed gegaan, want daar was helemaal gek van. Ja. Maar aan de ene kant, wat ik wel bijvoorbeeld aan Zussen in een helikopter vervliegen.
En dan loer ze op de telefoon en weet ze wat gebeurd is. Iedereen is toch wel nieuwsgierig. Ja, tuurlijk. Zeker. Maar ik heb wel weer ben uit de app gegaan, want ja, op een gegeven moment was het er helemaal gek van. Ja, op een gegeven Ja, moment dat was is het- en gebeurde bij de schat. Dus Michel had gezegd van ja, dus ben ik een kiek. Ja. Dus die pakt dus steeds de auto. Oma naar, wel naar gestruikeld Dalen voor de of, Jumbo. Maar ja, weet ze, ja, ik heb dat op de app. Nee, mijn god. Nee, maar ja, goed. Zo'n app heb ik inderdaad ook gehad. Maar ja, ik heb niet zoveel met mijn telefoon. Dus op een gegeven moment had ik gezegd van dan die app weg. En, Ja. Goed, jongens, voor een afsluiten nog 10 seconden. Dus volg ze socials, Nog er komen allemaal 7, leuke stukjes 6. op. 5. Ja, dus we waren genoegen en tot de volgende Tot de keer. volgende. Steeds Tot Ja, mijn sowieso. steeds Hè.